2 tepels. In welke richting bent je afgestudeerd? Ik ben afgestudeerd in de richting. Ja, het is wel in de richting. Oké, opnieuw. In welke richting? In de richting. In de belichting. Allee. In welke richting bent je afgestudeerd? Ik ben afgestudeerd in de richting. Het is echt verstoken dat uw leraar syndroom van Down heeft. Hè. Als je het doen... Ja, dat is echt waar, hè. Ik kan gewoon zeggen dat je een mentaal probleem hebt. Ja. Of jij. Dus in welke richting bent je afgestudeerd? Ik ben afgestudeerd in de richting lichamelijke opvoeding en sport. En zie je daar geen toekomst in? Dat toch niet moeten meenemen. Oh, de laatste moet je opnieuw doen. Hè. Oh. Het gaat zo beu zijn van nu hij zei, ah ja, nu was het. Oké, 15 minuten 35, nu gaan we een echte poging doen. Ik ga een kwartier bezig. 5 minuten babbelen. Ja, oké. Ja, oké. En nog graag. Genoeg gedaan. Oké, even serieus bewegen doen, hè. We hebben nog 2 minuten nodig of zo. Ik ben dan wat lang. Ja, dat is waar. In welke richting bent je afgestudeerd? Ik ben afgestudeerd in de richting lichamelijke opvoeding en sport. Dit ook niet zo grappig. Ah nee, dat was toch goed? Ja, maar ik weet het niet. Dat was zo goed. Ah, shit. Oké, I've got Misschien moet je zelf eerst een keer zoeken. Misschien lijkt er nog op je camera iets tussen. Right. Ik zit er met Marcel. Ja.